Woorden, vensterbanken, gele bladeren, etymologie. Dus, Alida, ik ga een diagnostische test uitvoeren. Misschien zou ik mijn memoires moeten schrijven voordat mijn hersenen bruin worden. Ik zei je al dat ik geen hulp nodig heb. Ik betaal je 2 weken. Kin omhoog, Alida. Oh mama, dit is niet hoe ik het verhaal vertel. Nou, verexcuseert u mij vooral. Ga verder. En waarom noem je haar de moeder wanneer het jouw moeder is? Dit is een werk van fictie. Take a look inside. Wij drogeren, zodat je mijn verhaal kunt stelen. Ik maak geen misbruik van jouw aandoening. Vandaag is D, morgen is W. Je dondert op W. Alida! Jij bent Alida. Jij bent een schrijver.